Jij mag de rol overnemen van Dimmer Treurniet. Is dat een lastige opgave? Nou, Dimmer was nog niet eens heel erg begonnen met de voorstelling, dus dat valt nog wel mee. Ik denk dat ik een aantal voordelen heb. Mijn Fries is heel goed, zou ik maar zeggen. Dus, en ik ken het verhaal ook goed. Dus ik denk wat dat betreft dat ik een aantal voordelen heb. Ja. Je hebt de Brawl niet gedaan, maar straks die andere voorstellingen dus wel gaan doen. Wat wordt jouw inbreng in deze rol? Ik ga Grutte Pier spelen en Grutte Pier die hakt er behoorlijk op los op een gegeven moment. Dat is, ik weet niet hoe we dat tegenwoordig zouden noemen. Het hangt er vanaf van welke kant je staat. Maar het is behoorlijk heftig wat hij doet. En hij komt er later ook mee in de knel met zijn geweten. Hij gaat het klooster in omdat hij toch alles waarschijnlijk wat hij gedaan heeft niet helemaal een plekje kan geven. Wat heb je met een speler van bekende Friezen? Ja, dat is echt heel leuk. Ik bedoel, de aanbieding kwam er na Abe, Grutte Pier spelen. Ja, dan heb ik de twee Friese helden die we zo ongeveer hebben, allebei gehad. Dus dat wilde ik er heel graag aan toevoegen. Ja. En Grutte Pier, een held, was jongetje al natuurlijk. Je merkt het nu ook, alle jongens willen direct het zwaard van Grutte Pier beethouden. Ja, dat is gewoon, dat hoort erbij. Is het een fysieke rol? Ja, dat wordt een behoorlijk fysieke rol straks. Het is allemaal gewoon op het land en het is ook nat. Dus dat wordt behoorlijk zwaar, denk ik. Maar je hebt er zin aan? Ik heb er wel heel veel zin in. Het lijkt me, buitenwerken is leuk, grote voorstellingen is leuk, een held spelen is leuk. Ja, ik heb er echt heel veel zin in.